Hoi allemaal, ik ben Chantal en ik zal ook dit jaar weer de rol vertolken van Hanna in het Passieverhaal in concert. Vandaag neem ik u met een kijkje achter de schermen op de eerste repetitie. Gaat je met me met? Hier achter mij ziet je dat het Passiekoor al druk aan het repeteren is. We gaan eens even kijken wie Peggy Smits ook dit jaar het weer gaat aanpakken. Leven op het voetstuk vandaag, stuk vandaag. Ik kende mich, leef ook nog dat kind. Uitgelaten zingt mijn mond zijn hart. Voor mich wird deze dag heel apart. Vandaag, vandaag. Hoi Peggy, wat schoon dat ze ook dit jaar weer met is aan het Passieverhaal in concert. Wie Stichting Tiba die het nieuwe concept van dit evenement verheul? Wat dacht ze er toen van? Nou, ik vond het heel erg leuk. Ik vond het op de eerste plaats heel erg leuk, omdat we het gewoon nog eens opnieuw kunnen doen. Want ik vond het echt heel jammer wie het weer afgelopen vorig jaar. Dus, en we kunnen nu nog meer de puntjes op de i zetten. Hè? Tenminste voor het koor. Hè? Voor het koor verandert er dit jaar niet zoveel. Voor de solisten natuurlijk wel en voor de cast. Maar vorig jaar ging het hartstikke goed. Maar ik denk dat we het nu gewoon nog beter kunnen doen. Dus dat vind ik wel leuk. Leuke uitdaging. Nou, hartstikke leuk. Ja, je hebt er ook zin in. Ja. Ja, alsof we geen pauze hebben gehad. Hè? Precies. Ja, het is leuk om weer iedereen te zien en iedereen is enthousiast. En ja, super. Nou, we gaan er weer het schoons van maken dit jaar. Hè? En vooral lekker samen genieten. Hè? Kunt je het al horen? Hier achter ons is onze eigen passieband aan het repeteren. Ook dit jaar zullen ze kas en koor samen begeleiden. Gaat je even met kijken? Jo, we kennen de passieband al van het vorig jaar wie voor het evenement Boet op het Plein hadden. Dit jaar werd het evenement verplaatst naar de kerk. Wie is het nu voor een popband om daar binnen in die kerk dan te moeten spelen? Het is natuurlijk heel anders in de kerk dan Boete. Boete hoeft ze niet zoveel rekening mee houden met wie haal dat ze deed. Dat moeten de lui achter de knoppen doen. Maar in de kerk met de galm is het natuurlijk een stuk lastiger. Je moet proberen een goede balans te krijgen tussen de cast en het koor. Het is dan echt belangrijk dat we een aantal keren gerepeteerd hebben met z'n allen. En dat dan de balans goed afgestemd gaat worden. Ja, dit is zeer belangrijk wat dat betreft. Dus wat dat betreft is het fijn dat we gewoon ook in de kerk kunnen repeteren. Maar we willen geen afbreuk doen aan de sound van de band in feite. Het kind gaat zachter, maar op een gegeven moment zijn er nummers die gaat helder zijn. Ja, die zijn dan gaat helder in de kerk, helaas. Ik denk niet dat de lui er zoveel problemen met z'n allen hebben, toch? Ik denk het ook niet, nou. 4 in ieder geval niet. We gaan er weer het schoons van maken samen. We hebben er zin in. Ook de hele band had er zin in om er te repeteren en er iets schoons van te maken. Dat klopt. Leuk. Nou, kom dan neem ik met naar de laatste afdeling. We gaan nu samen naar de kast. Voor kerkrepetities, dan staan er ook 4 microfoons om te oefenen. Nee, dit is een nieuwe versie. Gans vooraan, daar zit het ganse programma. Van donderdag tot en met de maandag. Voor u is dan... Zo wie ik vanmorgen kon zien, was iedereen ontzettend blij om elkaar weer te zien. Neven mij staat Joey. Ook dit jaar zal er weer de rol van Esra gaan vertolken. Joey, wat is nu het grootste verschil tussen de editie van het vorig jaar en de nieuwe opzet van dit jaar? Vorig jaar hebben we het verhaal gezongen en gespeeld zonder tekst. En dit jaar zullen er 2 nieuwe nummers terugkomen. Maar het grootste verschil is eigenlijk dat we het verhaal ook zelf vanuit ons eigen perspectief gaan vertellen. Dat heeft een speciaal en bijzonder gevoel, aangezien wij toch wel een speciale band hebben opgebouwd vorig jaar. Dit jaar hebben we 2 nieuwe volgelingen. Onze volgelingen van het vorig jaar die kosten helaas door andere verplichtingen niet meer doen. Dit is Monique. Monique zal de rol van Rut gaan vervullen dit jaar. Joey, we gaan zorgen dat ze zich gelijk prettig bij ons zullen voelen, of niet? Zeker, en dat zal ons zeker lukken. Ja. Monique, wat vind je ervan dat ze dit jaar niet meer in het koor met huis, maar bij de kas met mogen doen?
Ja, op zich is het natuurlijk heel gaat anders dan met het koor. Koor vond ik heel leuk. En de kaas is natuurlijk weer een nieuwe uitdaging. Ja, ik ben dus benieuwd wie het gaat. Nou, Monique, wens je dich ontzettend veel succes met deze uitdaging. We zullen zorgen dat ze die weg hier wel bij ons zal vinden. En we gaan er samen het schoon van maken. Van, wat bedoelt ze daarmee? Dus weg van haar. Hij begint te zingen. En daarachter staat dat koor van 58 man. Wat ook koorliedjes metzingt. Ik hoop dat ik u vandaag een schoon kijkje achter de schermen heb laten zien van het Passieverhaal in Concert 2023. De uitvoeringen zullen zijn op 10 en 11 juli in de Kerk van Nieuwstad. Je kunt ons volgen op social media, Facebook, Instagram of op de website hetpassieverhaal.com. Ik wens je nog een schone dag en tot snel. Doei!